Bij PostNL verdwijnen in Friesland de komende maanden tientallen banen. In totaal zullen er goed 1900 uren om werk verdwijnen. Dat had het personeel van de Frieske vestiging juist te jaren kregen. Hoeveel mensen de correct hadden baan verliezen is net bekend. Dat wordt juni bekendmaken. Wilco de Vreese stapt per 1 mei op als algemeen directeur bij Sociale Werkverzending Caparis. Onleiding zou een onderzoek wijzen van de Rier van Commissarissen naar mogelijke misstanden. Daarover hebben de deelnemende gemeentes juist een bericht gekregen. Een moaansbrachtje, een doensrecord en een soort sport. Dat binnen de ingrediënten van de kenningsspelen die het overal in Nederland houden waren. Ik roen in Friesland die een basis kwam met het initiatief om Ben zoener te krijgen. Ricocheer in Hilaard. Kolm had het wereldrecord ballonnenlint verbeteren. De inwoners van het dorp hebben een lintmakken van maar liefst 22 kilometer. En dat is 2 kilometer meer als het oude record in het Guinness Book of Records. Het doel, 24 kilometer waard net hellen. Te volle ballonnen knapten. Jong wordt het droog, er volg je opklarings en het wordt 3 graden. Morgen een koude dag, 10 graden, maar wel geregeld zinnen en er stiet een matige noordeerste wind.